Kandidatenparade 1, baby. Quelque chose me dit qu'on va passer une grande soirée. In Kaapstad, Zuid-Afrika worden 10 kandidaten, 5 duo's ondergedompeld in een groot avontuur. Tijdens spectaculaire opdrachten moeten zij alles wat ze zien, horen en beleven onthouden voor de ultieme geheugentest waar ieder voor zich speelt. Wie kan nog helder denken en herinnert zich het meest? Wie blijft overeind en wie moet het spel verlaten? Wie wordt de winnaar van Flashback? Met 2 bestaande duo's, 1 samengesteld duo